je ziet in het recyclagepark, ja, dat is gezien. Vooral nu met de corona, dat er niet veel meer mag, is er nog iets dat de mensen nog een beetje aanspreekt. En dat je zegt van oké, goed, er is nog een beetje leven en er is nog wat toekomst. Ik vind dat heel leuk en vrolijk, dat mag wel in deze tijd. Ik vind dat fantastisch. Ja, ik vind dat wel goed als ze daar zoiets kunnen doen. Ja. Ik vind dat wel leuk. Jazeker, als ik het had geweten hadden we rapper gekomen. Misschien ging het dan de mensen een beetje meer naar hier gaan komen en het afval naar het containerpark doen in plaats van ergens in, het, in dingen in de natuur weg te gooien. Hè? Want... Alleen maar eigenlijk positief en met alle liefde en vreugde naar het recyclagepark gaan en alles sorteren op de juiste manier. Als ik je maar niet afval. Ja. Amai, dat past voorbij dan. Ik had het beter wel gedaan. Wij sorteren. Een leven lang. Hier zinneke gewoon. In het pretpark van onze recyclage. Best monster ever. Een lach bij een traan. Een blik bij het blozen. Kansen bij de vleten. Het onkruid van onze liefde. Voor de prijs van een jeton in de jungle van de groencontainer. Wat we niet durfden, achtergelaten bij de parkwachters. Misschien kunnen zij er iets mee. Ach, hoe zijn we zelf al eens? Gemengd bouw- en sloopafval. Grof vuil. Groen afval, uiteindelijk. Ik zal al eens lachen naar u ook. Hè? Een blik bij het dingen is zo mooi als de rozen. Oh, dat is prachtig.